Eerst had ik gewoon echt alleen maar zin om te zingen. Ik wilde gewoon voelen hoe dat was. Wat was de eerste regel, of de regel van Don't Shine a Light on Me? Don't You Shine a Light on Me. Dat vond ik een mooie... En daar zit ook meteen het idee van het nummer in. Iemand die liever, zeg maar, in de... die, zeg maar, zijn... als het ware zijn zelfgekozen eenzaamheid of zelfs depressie koestert. En geen zin heeft in allemaal die hoopvolle suggesties of aanmoedigingen. Of kom op joh, echt, dat, wil, die dat gewoon juist niet wil zien. Dus dan weet je al, dan is het al wat meer gekaderd. Dan weet je al in ieder geval waar het lied over gaat. De eerste zin, give up, hope your life is meaningless. Dat is ook wel fijn. Dat, ja. Ik bedoel, als dat, hoop ik, tenminste, als iemand dat hoort zingen, dan denk ik, wat? En dan meaningless laten rijmen op, so is happiness. Ja, die tekst is trouwens wel, zit wel het lekkerst in elkaar, geloof ik, van het album. Die is inderdaad een beetje in de Cole Porter traditie geprobeerd te blijven. Daarom kaart ik hem aan. Als je een tekst schrijft, zeg maar, ik bedoel, sommige mensen zoeken heel erg naar van, wat zegt die tekst over degene die hem zingt. Ben jij ook zo, schrijf jij ook zo, of schrijf jij gewoon los van jezelf en schrijf je gewoon wat je nu zegt, je schetst een beeld en daar schrijf je over? Of nou, je plundert onbewust dingen in van jezelf? Ja, onbewust. Nou ja, je plundert jezelf eigenlijk. In de zin van, als je ooit wel eens een gedachte gehad, als je je heel erg slecht voelde. En soms is het zelfs wel eens op datzelfde moment dat je heel erg slecht voelt en je hebt een bepaalde hopeloze of gedachte. Dat ik dan op datzelfde moment denk van, dat is wel een mooie regel dit. Zou eventueel wel een goed liedje op kunnen. En dan schrijf je het op. En vanaf het moment dat het idee er is, voel ik me niet meer gebonden dat het autobiografisch moet zijn. Ja. Of dan kan ik gewoon alle kanten op. Dan hoeft het niet meer per se over mij te gaan. Dan wil ik gewoon een goed lied maken. Waarbij ik gebruik kan maken van autobiografische dingen. Maar daar ook over mag liegen of overdrijven of dingen weglaten. Of juist erbij halen, zoveel als ik maar wil. Met andere woorden, ze zullen het nooit weten. Nee, daarom pakken we dan extra lekker even één regel uit dit nummer. Ja. En ik weet je antwoord al, maar ik noem hem toch even. Misschien weet ik hem niet. Every word I'm singing in this song might be right, but just as well be wrong. Ja. Ja. Wat is die twist in het nummer? Is dat voor jou, is dat dan ook weer extra lekker om dat te doen? Nee, nou, het is eigenlijk een hoopvolle regel, omdat die regel ook... Daarvoor schets je eigenlijk een soort de hopeloosheid van het bestaan. Maar de hoop zit hem weer in van, ja, maar voor hetzelfde geld is dat helemaal niet waar. Je weet het gewoon niet. Dus ook, snap je, zoals love is fake en love is happiness, maar zo kan een depressie ook fake zijn. En dat kan ook niet waar zijn.